Oké jongens, welkom alweer op een training. Het uur U nadert al bijna nog oorl weken en dan gaat het los. Ja. Een hele kilometer uitrennen. Hele marathon. Ik moet even beginnen met een tikspultje. Let's get it started in here. Ik heb betocht dat wij wel eens even wat meer in actie moesten hier op een zorgboerderij. Nou, en van 10 jaar komt het over en ja, het is goed voor alles. Ik bedoel, lekker boeten, beweging, zin verzetten, maalkoor. Dus daar doen we het eigenlijk voor. Rustig beginnen. And the bass keeps running. Goed zo. We zijn aan het oefenen, ik en Antje voor de halve marathon. En de oren kilometers. En ja, voor iedereen is het eigenlijk goed. En het is gewoon leuk dat iedereen meedoet. En belangrijk is te zeggen, maar de team maakt het eigenlijk niks uit, maar als je het maar helpt. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Vorig jaar wie ik op vakantie, wie ik daar aan het hudraven en ik denk van nou, we kunnen hier dit wel het rondje rennen, maar we moeten dus eens even een doel stellen. Toen had ik het idee van een loop te organiseren, Trienwalen in beweging. Het is heel lichtskalig, maar ik dacht dat ik vooral voor uw doelgroep. En toen heb ik zei van nou, iedereen op zijn manier en ik dacht ik eens gek. Ik ben 60, maar ik zal de hele marathon rennen. Zeker. We zijn goed bezig. Zeker. Zeker goed bezig. Ja. Nou, dat is hartstikke leuk. Zeker. Vooral omdat het idee is gewoon, ik wil een beetje, omdat ik dacht, ik gewoon gewoon van de bank gaan en gewoon bewegen. En dan, het is ook wel heel leuk dat de rest van het avontuur ik al in mij doet. Ging je met helium? Jawel, ik ga de 10 lopen. Wat verwacht je ervan? Winnen. Dan komt wel hoe de finish. Ja, Want je kan wel hut. ja. Want wij moesten nog maar de auto achter je morgen. And running. Ik zweet ook. Ja, het moet wel eens worden. Zin. Ja, zeker.